Dus dat moeten wij heel nadrukkelijk in onze geest gaan verwerken. Dat God ons heeft vrijgekocht. Om hem, dat is simpel. Om hem te dienen. Daarom heeft hij ons verlost. Van de zonde. Tweede punt, om God te kunnen dienen, is zo vervuld te zijn met de Heilige Geest. Niet slechts de Heilige Geest bij ons hebben bij de bekering, maar vol te zijn van Gods Geest en in nieuwe tongen spreken. Er gaat heel veel fout dat mensen gaan bidden, mensen gaan vasten. Het is helemaal niet daarvoor bestemd. Want ze wil door God geleid worden. Een man dient de Heer, leven wat God wil hebben en de Heer zal je altijd leiden. Door doorstreken gaat hij je leiden. Hij zal wegen voor je banen. Hij zal je de weg wijzen die je moet gaan. Je wordt geleid door hen. Exodus hoofdstuk 7, vers 15. Ga in de morgen tot Farao. Zie, hij is gewoon naar het water te gaan. Gij zult hem opwachten aan de oever van de Nijl. En de staf die in een slang veranderd is geweest, in uw hand nemen. De staf is het beeld van het woord van God. In uw hand nemen. En gij zult zeggen tot hem, de Heere, de God der Hebreeën, heeft mij tot u gezonden met de boodschap. Laat mijn volk gaan, om mij te dienen in de woestijn. Maar zie, tot nu toe hebt gij niet willen horen. Maar het gaat om deze woorden, laat mijn volk gaan, om u te dienen in de woestijn. Houd de staf, het woord van God in uw hand. Ik denk dat is heel belangrijk voor ons, om bij alle dingen het woord van God in onze hand te houden. En dan zegt de Heer, zeg aan de farao, laat mijn volk gaan, om in de woestijn God te dienen. En met deze woorden zien wij de eigenlijke reden waarom God zijn volk heeft verlost uit de slavernij van de farao. Ze waren 400 jaren in slavernij gedompeld. Zware slavernij. Maar nu spreekt de Heer. Farao, ik gebied je, laat mijn volk gaan. En waarom? Om mij te dienen. God heeft zijn volk uit slavernij verlost om hem te dienen. En het is belangrijk om te weten hoe wij God moeten dienen. En ik ga straks 7 punten opnoemen die heel belangrijk zijn in het dienen van God. Maar dat zeggen heel gemakkelijk, wij dienen de Heer. Terwijl we niet eens weten hoe wij hem moeten dienen.
En de Heer zegt zeg aan Farao, laat ze gaan. En kijk, wij zijn ook verlost van de zonde en bevrijd van gebondenheden. En waarom heeft God ons verlost van de zonde en van gebondenheden? Om God te dienen. Sommigen denken om naar de kerk te gaan. Anderen denken om iets in de kerk te doen. Maar nee, God heeft ons bevrijd van zonde, van die misselijke zonde, van die erge zonde en van gebondenheden waaraan zoveel mensen gebonden zijn om God te dienen. Dus dat moeten wij heel nadrukkelijk in onze geest gaan verwerken. Dat God ons heeft vrijgekocht. Om hem, dat is simpel. Om hem te dienen. Daarom heeft hij ons verlost van de zonde. Voor de bekering, voor onze redding, konden wij God niet dienen. Ja, misschien dienden wij de zonde. En we dienden de vijand, maar niet God. Nu wij bekeerd zijn, nu wij verlost zijn, dan zijn wij geroepen om God te dienen. De Almachtige, de God van Abraham, Isaac en Jacob te dienen. Dat is heel belangrijk. Hij heeft ons in de woestijn geleid om hem te dienen. En in de woestijn heeft God aan zijn volk, die hij verlost had uit de handen van de farao, heeft hij geleerd hoe zij hem konden dienen. En om dat te kunnen bereiken, heeft God hen de wet gegeven. We spreken over de wet van Mozes. De 10 geboden gegeven. Dat is overweven in de wet. De 10 geboden. Die van kracht zijn. De offers die ze moesten brengen. Brandoffers, schuldoffers, zondeoffers enzovoort. Moesten zij brengen. De offers heeft God ze gegeven. En de feesten, de 7 feesten. Waarom de Pascha, feest der ongezuurde broden, feest der eerstelingen, feest der weken, een loofhuttenfeest, grote verzoendag. Op een willekeurige volgorde genoemd. Heeft God aan hen gegeven om hem te dienen. Maar om dat te kunnen bereiken in hun leven, moesten zij eerst bevrijd worden van de zonde, van de gebondenheden, van de slavernij. Want als je in slavernij bent, in de zonde leeft, kan je God niet dienen. Dat is onmogelijk. Dat is hypocriet, zou je haast zeggen. Ik dien God en ik leef in de zonde. Dat kan niet. En God dienen vind ik heel belangrijk. Ik heb het overdacht van de week. Hoe moeten wij God dienen? Wat is eigenlijk God dienen in deze tijd? 2021 van de Heer. Want vele mensen hebben hun eigen ideeën op losgelaten. Ze hebben hun eigen wil op losgelaten. Hun eigen manier op losgelaten. Enzovoort. Oh ja, dan dien ik God, dan ben ik van de kerk. Maar van de kerk zijn is nog geen God dienen. Dat gaat veel dieper in ons leven. Oké? Ze hebben eigen formuleringen aangekoppeld. Weer anderen zeggen heel simpel, God dien ik door naar de kerk te gaan. Weer anderen zeggen, God dien ik door een taak te hebben. Dus als ik een bediening heb, dan dien ik God. Nee, het gaat veel dieper. En daar wil ik nu de resterende 22 minuten met u praten over hoe wij God kunnen dienen. Waaraan kunnen wij zien dat wij dienstbaar zijn aan de Heer? En ik vind het belangrijkste punt om dat te kunnen bereiken,
is de wedergeboorte. De wedergeboorte is uit God geboren. Uit de geest geboren. Dat is de geestelijke geboorte. Voor de wedergeboorte hebben wij de vleeselijke geboorte. Daarom kan je in het vlees leven, in de zonde leven, in de ongerechtigheid leven en zeggen, ik ben uit de geest geboren. Want als al deze dingen in je leven nog zijn, hoe vroom je ook bent, hoe hard je ook werkt in Gods koninkrijk, hoezeer de mensen je eren dat je in de bediening staat, en wat is meer zij, je bent vleeselijk. Je moet uit de geest geboren zijn. Wie uit de geest geboren is, Nicodemus, je moet uit de geest geboren is. Wat uit de geest geboren is geest, Nicodemus. Wat uit het vlees geboren is het vlees. En Nicodemus dacht, ik ben van de kerk. Ik ben een geestelijke leider. Hij was een van de hoofdfariseërs. Ik ben geestelijk. Ik heb ook geestelijke klederen aan. Enzovoort. Dus ik ben geestelijk. Maar hij zei, nee, je bent vleeselijk. Man, je moet opnieuw geboren worden, meneer. Daar gaat het om. Maar de Heer, ik ben een leraar van Israël. Ik ben zo bekend bij iedereen kent me, iedereen buigt voor me, iedereen eert mij. Zo'n grote leraar ben ik. Heer, meneer, het interesseert me niet. Je moet opnieuw geboren worden. Je moet geestelijk geboren worden. Aha. Anders ben je vleeselijk geboren. Oké? Dat is de eerste geboorte van de mens. Vleeselijk. De tweede geboorte, als je zich bekeert, de geestelijke geboorte. Dan kan je met God wandelen. Zoals hij nog met God kon wandelen. Een wedergeboren leven dient de Heere God. Zonder wedergeboorte, het spijt me, kan je God niet dienen. Best jammer. Voor allemaal die denken, ik wandel op twee gedachten. Ik dien de wereld. Ik dien de zonde. Ik dien de ongerechtigheid. Ik dien twee vrouwen. En noem maar op, vlees. Al de vleeselijke begeerten. Oké? Maar het kan niet. Je moet opnieuw geboren worden. Geestelijke geboorte. Dat is heel belangrijk. Deel te hebben, zegt de apostel Petrus, die beroemde apostel, is deel hebben aan de goddelijke natuur. In de basisbijbel staat, nieuwe mensen die op God lijken. Goddelijke natuur, nieuwe mensen die op God lijken. In de Bijbel, in gewone taal, BGT, staat dat wij lijken op God zelf. En dat vinden mensen moeilijk. Ze willen graag lijken op de wereldse sterren. En die worden idolen genoemd. Maar idolen zijn afgoden. Idol is afgod. Mensen hangen afgoden aan, idolen aan van deze wereld. Afgoden. Oké? En als die afgoden vallen van hun voetstuk, dan worden zij heel teleurgesteld. Maar afgoden vallen altijd van hun voetstuk. In Johannes 2 vers 6 staat geschreven, wie zegt dat hij in hem blijft, en dat is een heel sterk woord, behoort ook zelf zo te wandelen als hij gewandeld heeft. En ik zal straks dit verklaren in de context. Als iemand zegt dat hij voor altijd bij God hoort, de Bijbel in gewone taal, dan moet hij leven zoals Jezus geleefd heeft. Dat is wat. Dat is wat. Dan moet hij leven zoals Jezus geleefd heeft. En waarop slaan deze woorden? Deze woorden slaan op de broederliefde. Als je de context van leest, gaat het om de broederliefde. En dat is best moeilijk.
om broeders lief te hebben. Want broeders kunnen soms vervelend zijn. Niet waar, broeders? En zusters. Ja? Wie dat werkelijk ongeveinsd van zijn broeder of zuster kan houden, ongeveinsd, wandelt zoals de Heer gewandeld heeft. Daarop slaat deze tekst in 1 Johannes 2 vers 6. Wie ongeveinsd, ja, dus de broeder niet looft als hij voor je staat en een beuk geeft als je achter hem bent. Nee, ongeveinsd van je broeder of zuster kan houden. Ook van je zuster, ja, afgesproken. Want van zusters houden is moeilijker dan van broeders houden. Broeders houden zich nog een beetje in, maar zusters niet. Ja, maar je moet van ze houden. Wandelt zoals de Heer gewandeld heeft. Dank u, Jezus. Dat is het eerste punt wat ik aanhaal. Als we dat kunnen opbrengen, dan zijn wij zoals de Heer wil hebben. Dan dienen wij de Heer. Zonder broederliefde, ja, kan je God niet dienen. Dat is heel belangrijk in het koninkrijk van de Heer. Dat is mijn eerste van de 7 punten. Tweede punt, om God te kunnen dienen, is door vervuld te zijn met de Heilige Geest. Niet slechts de Heilige Geest bij ons hebben bij de bekering, maar vol te zijn van Gods Geest en in nieuwe tongen spreken. Want wie in een tong spreekt, spreekt tot God. Je kan tot God spreken in geheimenissen. Kan alleen maar als je God dient. Je spreekt het in tongen om indruk op mensen te maken. Dat mensen zien hoe geestelijk je bent. Je spreekt in tongen, in geheimenissen tot God. Ja? Als je in tongen spreekt en je bent prediker, dan verstaat niemand je wat je zegt. Dan ben je met jezelf bezig. Want niemand verstaat je. Ja. Maar als je tot God spreekt, in nieuwe tongen spreekt, dan praat je tot God in geheimenissen. Verborgenheden. Praat je tot de Heer. Wie in nieuwe tongen bidt, bidt sowieso het gebed dat de Heer wil horen. Dat belangrijk is. God oprecht dienen is vervuld te zijn met de Heilige Geest. Alleen zo kan je de Heer oprecht dienen. Als je vervuld bent met je eigen geest, want sommigen zijn vol van hun eigen geest en ze gebruiken hun geest om te zeggen, zo spreekt de Heer. En dan spreken ze wat hun geest wil hebben dat ze spreken. Daarom als iemand zegt, zo spreekt de Heer, dan mag je het persoonlijk leven van die persoon nagaan. Dan mag je nagaan hoe de relatie van de persoon is. Of God echt door die persoon kan spreken. Want het is de Heilige Geest die door ons spreekt. Door de Geest spreken wij, staat ook in de Bijbel geschreven. Bij profetie spreken wij uit wat de Heer ons geeft om uit te spreken. En dat wij vervuld zijn met de Heilige Geest. Dan kunnen wij woorden van de Heer spreken. En daarom zegt het woord, want allen die door de Geest Gods geleid worden, zijn zonen Gods. Maar je kan alleen door de Geest Gods geleid worden, als de Geest van God in je woont. Soms zie je mensen die iets van God willen bereiken. Dan gaan ze zeggen, ik ga de Heer bidden. Dat is goed. Anderen zeggen, ik ga vasten. Dat is goed. Want de Heer moet mij leiden in wat ik moet doen. Maar zo werkt het niet.
Zo werkt het niet. Je moet een leven leiden. Dat God je altijd kan leiden. Ook al vast je niet. Ook al bid je niet speciaal voor dat ding. Maar Gods geest leidt je. Dat je weet wat ik doe, is door de Heer geleid. Er gaat heel veel fout dat mensen gaan bidden, mensen gaan vasten. Het is helemaal niet daarvoor bestemd. Want ze wil door God geleid worden. Een man dient de Heer, leven wat God wil hebben. En de Heer zal je altijd leiden. Door dorpsstreken gaat hij je leiden. Hij zal wegen voor je banen. Hij zal je de weg wijzen die je moet gaan. Je wordt geleid door hen. Zie je, doch allen die door de geest van God geleid worden, zijn kinderen Gods. Als we ons laten leiden door Gods geest, dan zijn wij Gods kinderen. Dat betekent zekerheid hebben dat wij kinderen Gods zijn. Zekerheid hebben dat wij behouden zijn. Zie je, moet niet gaan twijfelen aan jouw behoudenis. Kom, je gaat straks dood. Bid met me dat ik behouden ben. Nee, je weet zeker, je bent behouden. Dat is laten leiden door Gods geest. Vervuld zijn met de Heilige Geest. Dat geeft ons overwinning. Dat wij geen slaven van de vijand meer zijn. Geen slaven van vrees meer zijn. Ja. Dat geeft ons die zekerheid. Dat wij weten waar we staan. En wie wij zijn. Als je de geest van God. Je bent vol van de geest van God. Dank u Jezus. En ik haalde aan, je spreekt in nieuwe tongen. Haalde ik aan. Dan kan je zeggen, ik dien de Heer. Want wie de Heer niet dient. Bedoel, waarom zou je in tongen spreken? Waarom zou je kunnen profiteren? Ja. Je dient de Heer. Ik heb 2 dingen genoemd. Derde punt die ik wil noemen is door een heilig leven te leiden. En ik kan kort hierop zijn. De apostel zegt, de Paulus in 1 Thessalonicense, dit wil God, uw heiliging. Kijk, God wil dat. Niemand kan God oprecht dienen met een onrein hart. Met een hoofd vol met onreine gedachten. Met een hoofd vol met onreine plannen. Met een leven vol onreinheid. Nee, dit wil God, uw heiliging. Wie God wil dienen, leef een geheiligd leven. En God zegt over de kinderen Gods die hem dienen, zegt de Heer, gij zijt, u bent echter een uitverkoren geslacht. Uitverkoren. Je bent bijzonder voor God. Je bent een koninklijk priesterschap. Je bent een priester voor God. Toen zeiden mensen, ja, de man is de priester van het huis. Maar ook de vrouw is priester. Alleen de man. Wij zijn een koninkrijk van priesters. En we zijn een heilige natie. Dat is de tekst die ik wil hebben. We zijn een heilige natie. Dit wil God uw heiliging. Een volk God en eigendom. Om zijn daden te verkondigen. Die ons uit de duisternis geroepen heeft. Tot zijn wonderbaar licht. Wie God dient, leeft een geheiligd leven. Dat wil niet zeggen dat je geen fouten meer zal maken. Maar de apostel schudt ons wakker hieromtrent. Wij allemaal struikelen in velerlei opzicht. En wat de context hiermee bedoelt, in vele opzicht, bij allemaal struikelen in vele opzicht, is dat wij regelmatig, vaak, sommigen soms, sommigen heel soms, sommigen minder soms, negatief over anderen praten. Wij allemaal struikelen
op dit punt in velerlei opzicht. Maar een geheiligd leven is heel bijzonder. Dank u, Jezus. We zijn een heilige natie. We zijn heiligen. Apostel Paulus schreef aan de gemeente te Korinthe over de heiligen in Christus. En wie Korinthe leest, vooral 1 Korinthe, weet welke gekke dingen in Korinthe plaatsvonden. En toch zei hij, jullie zijn een heilige natie. Maar jullie moeten God dienen, omdat jullie heilig zijn. Als je deze wetenschap hebt, dat je alleen maar door een heilige natie te zijn, kan je God dienen. Hij heeft je gehaald uit de duisternis, uit de zonde, uit de ongerechtigheden. Hij heeft je geroepen in zijn wonderbaar licht. Een heilige natie is gereinigd door het bloed van Jezus. Het bloed van Jezus. Het bloed van Jezus. Een heilige natie houdt van de broeders en de zusters. Een heilige natie in de context van deze tekst van 1 Petrus 2 over gij zijt een koninklijk geslacht. In de context staat, heeft alle kwaadaardigheid, bedrog, huichelarij, afgunst, kwaadsprekerij afgelegd. Ja? Ik weet ervan hoe het gaat in de kerkelijke kringen. Ik weet hoe het gaat. Als er veel mensen komen in jouw samenkomsten, dan zijn de anderen die minder hebben jaloers. Dat is vlees. Zeg vlees. Ja, je zegt het niet overtuigend, maar ik wel. Gij zijt een heilige natie. Heeft alle kwaadaardigheid, herhaal ik. Kwaadaardigheid, alle bedrog, alle huichelarij, afgunst, jaloezie, kwaadsprekerij, roddelen, lasteren, afgelegd. Roddelen is negatief praten over iemand, is wel de waarheid. Roddelen is wel de waarheid. Maar is negatief praten over iemand die niet ter plekke aanwezig is. Je praat over iemand negatief die niet op dat moment erbij zit om te horen wat je zegt. Dat is roddelen. Lasteren is leugens over iemand zeggen. Of hij voor je staat of achter je is. Oké, dat is lasteren. En lasteren is vreselijk. Dat merken we ook in de seculiere wereld, hoe er gelasterd wordt. Maar vooral hoe er geroddeld wordt. Dat zijn zelf roddelbladen. Ze noemen zich echt roddelbladen. En die worden heel veel verkocht, in miljoenen oplagen. Want mensen willen graag roddels horen. Soms hoor je een vrouw zeggen aan de andere, bel me op, ik wil alle roddels wil ik horen. Bel me op, vertel me alle roddels, ik wil ze horen. Dat is vlees. Zeg nogmaals, vlees. Ja. Maar wat moet je verlangen in plaats van al deze dingen? Naar onvervalste melk. En onvervalste melk is het woord van God. Er moet een verlangen in ons hart zijn naar het woord van God. Onvervalste melk. Vierde punt is, door lofprijzing en aanbidding dien je de Heer. David zegt, wie mag wonen